CCTV. Stop met de vervuiling. Zo gaat de wereld eruit zien als alle mensen alle dingen op de grond smeten. En als we van de wereldbol met al onze papiertjes die we op de grond gooien een grote vuilnisbelt willen maken, kunnen we alvast beginnen met naast de vuilbak te staan, zodat we gewend raken aan de geur. Hé jongen, je hebt dat eens op? Stem goed, gaat